En waarom zouden wij als boer het vlees niet zelf kunnen verkopen? Mm-hmm. Waarom moeten we alles aan een ander overlaten? Vleesverkoop op het eigen erf. De familie Huibrechts uit het Noord-Brabantse Riel doet dit vol passie sinds 2016. Zij vertellen hier meer over. Welkom bij Boerderij Uitgelicht. Nou Jos, leuk dat we hier mogen zijn. Ja. Vleesverkoop op je eigen erf. Waarom zijn jullie daarmee begonnen? Nou, wij zijn eraan mee begonnen omdat we zagen op een zeker moment, als we ons eigen vlees niet gaan verkopen, kunnen we er beter mee stoppen. Ja. En waarom zouden wij als boer het vlees niet zelf kunnen verkopen? Mm-hmm. Waarom moeten we alles aan een ander overlaten? Ja. Dus een jaar of 10 geleden zijn we bij de knoppen omgezet. We hadden op dat moment alleen Belgisch wit-blauw, maar we wilden ook vanuit een andere gedachte gaan boeren met meer natuur, een gezonder milieu. En ja, vanuit die gedachte zijn we dus begonnen met andere rassen. We kregen op dat moment ook een aanbod om op een landgoed gronden te gaan beheren die dus onbemest, onbespoten zijn, natuur, kruidenrijk grasland. Mm-hmm. In deze landgoedhoeves in Alphen, waar we inmiddels heel trots mee zijn. En zodoende zijn we ook begonnen met andere rassen. En waarom mee Lakenvelders? Omdat Lakenvelders is een zeldzaam runderras. Het is een oer-Nederlands ras. En de vleeskwaliteit van de Lakenvelders heeft ons in positieve zin verrast. Mm-hmm. Het is wel een dier dat langzaam groeit, maar de smaak van het vlees is ook uitgeroepen. Onafhankelijk smaakjury als allerbeste vlees, die kogelbiefstuk. Ja, we zijn heel trots op onze koeien. Het is een heel makkelijk ras, een heel hard ras. Het is een ras dat heel zelfvoorzienend is. Je hoeft er eigenlijk niet naar om te kijken. Ja, want jullie hebben ook Belgisch wit-blauw en dus Lakenvelders, Herefords. Ja. Hoeveel van die rassen verkopen jullie ook? Wij verkopen eigenlijk van alle drie de rassen. Ja. Dus we verkopen ongeveer, we slachten een 20 Lakenvelders per jaar hier. Mm-hmm. En een stuk of 5 Herefords en een 5-tal Belgisch blauw. Ja, nou staat dat dierenwelzijn, diergezondheid bij jullie hoog in het vaandel. Ja. Waar uit dat zich in? Dierenwelzijn staat bij ons hoog in het vaandel. De uitzicht vooral... dat wij dus op zo'n natuurmogelijke dier met de dieren proberen te boeren. Bijvoorbeeld ook bij onze Lakenvelders blijven de horens gewoon op. Okay. Dat hoort gewoon bij de koe. Mm-hmm. Dus de kalfjes blijven allemaal bij de moeders. 6 tot 8 maanden. Ja. En in de zomer, een maand of 3-4 gaat er de stier bij. En dan dat is dus vanaf het voorjaar, eind maart, begin april beginnen af te kalven. Ja. Ja. Want jullie vlees heet ook puur natuur? Ons vlees heet puur natuur. We noemen het niet biologisch. We zijn gewoon puur natuur. Ja, ja. Dus, dat is dus ook dat de kalfjes bij de koe blijven en dat ze lekker naar buiten kunnen. Ja. Ja, dat is voor de smaak van het vlees is dat ook nog belangrijk? Ja, weet je, het is vlees wel langzaam groeit. Dat heeft een andere opbouw. Dat verzuurt minder snel. Uh-huh. Dus... je kunt het ook, het vlees van Lakenvelders bijvoorbeeld, laten we allemaal 4 weken rijpen voordat we het gaan portioneren. Oké. Okay. En wat zijn nou belangrijke aspecten van vleesverkoop om het succesvol te maken? Ja, je moet eigenlijk onderscheiden in het product. Kijk, het reguliere vlees kun je overal kopen, maar van speciale rassen. Die dus, we zijn dus ook erkend met ons Lakenvelder vlees als erkend streekproduct. Mm-hmm. Via de SPN hebben we dus ook een... erkend streekproduct aan de wand hangen, dus het is gecertificeerd. Mm-hmm. En het is dus gewoon ander vlees als van andere koeien. Ja, dat maakt jullie dus eigenlijk heel uniek. Dat maakt ons eigenlijk uniek. Ja. En hoe past nou die vleesverkoop in jullie bedrijfsvoering? De vleesverkoop in de bedrijfsvoering, ja, het is zo, Lakenvelder groeit langzaam. Als je dat vlees zou moeten leveren voor de groothandel, mm-hmm. dan kan dat helemaal niet uit, omdat dat gewoon, het is langzaam, het vlees groeit langzaam en de dieren wegen lichter. Mm-hmm. En die beide samen maken het eigenlijk niet mogelijk om dat via de grossist te leveren, dus je moet daar mee een huisverkoop doen. Ja. Nou hebben we in samenwerking met onze keurslager, dan we werken, hebben we ook een vleesburger ontwikkeld van Lakenvelder Vlees. Mm-hmm. Die heeft hij dus ontwikkeld. Zonder E-nummers en zonder gluten. Ja. We hebben ook met het product al een prijs gewonnen. Dus we zijn eigenlijk heel trots dat wij dus... we denken vernieuwend en daar hoort ook productvernieuwing bij. Ja. Ja. Ja, verder halen we de grote stukken, net als de picanha, de cote buff, een T-bone. Al die grotere stukken van de barbecue, die halen we dus uit die dieren. En de laatste jaren is de vraag naar echt groot barbecuevlees is heel erg gestegen. Ja. En daar kunnen we dan nou ook leveren. Ja.
We leveren nu ook op bepaalde restaurants en op zelfs op Beeksebergen, Safari Park, leveren we onze vleesburger. Ja, daar we heel trots mee zijn. Ja. Die wilden ook vernieuwend denken, gericht op de natuur, gezonder milieu. En ja, dat zijn allemaal redenen dat wij dus die weg hebben ingeslaan. En we merken nu wel de laatste paar jaar dat er echt ook mensen zijn anders zijn gaan denken. Uh-huh. En ja, daardoor is de winkel ook sinds de corona met 300% gegroeid. Zo, dat is enorm. Ja. Nou, dankjewel voor je verhaal. Ja. Dit was Boerderij Uitgelicht. Bedankt voor het kijken. Binnenkort verschijnt er een uitgebreid artikel over het verkopen van je eigen vlees. Houd ons weekblad in de gaten. Tot volgende week.